Welkom allemaal, leuk dat jullie kijken. In deze reeks video's gaan we het hebben over hoe jij het heft in eigen hand kan nemen met betrekking tot je eigen gezondheid. Waarom? Erik heeft jarenlang zowel dieren als mensen behandeld en heeft uiteindelijk ook veel testen gedaan bij planten, oftewel levende systemen. En hij wilde weten hoe kan je die nou nog beter helpen naar optimale gezondheid. Nou, hij heeft heel veel verschillende behandelmethodes daarbij gebruikt. Dus denk aan fytotherapie, acupunctuur en osteopathie. Maar inmiddels behandelt hij ook mensen met water en met geluid. Nou, het is allemaal leuk dat die allemaal kunnen werken, maar hoe kan het dat ze werken? En hij was dus eigenlijk op zoek naar een missing link, iets wat ze allemaal verbindt, maar wat we nog niet weten. En zo is hij ook tot deze stelling gekomen, die we dus in de volgende 3 video's gaan behandelen. De stelling luidt: wij zijn een bacteriekolonie in een plasje water, aangestuurd door de kosmos. Oftewel echt 3 pijlers. Waarom is het belangrijk? Waarom zijn we een bacteriekolonie? Niet iedereen weet dat of gelooft dat meteen. Waarom reduceer je het lichaam tot een plasje water? En hoe verklaar je dat? Waarom doe je dat? En ook dat we aangestuurd worden door de kosmos. Oftewel de informatie om ons heen, de invloeden uit de omgeving, die beïnvloeden ons. En dus ook vooral dat plasje water. Super mooi, dus we gaan daar zeker in duiken in de komende 3 video's. We hebben al een keer eerder een video opgenomen over Erik en vooral wat zijn achtergrond is en hoe die gekomen is tot hoe die er nu in staat en hoe die nu mensen behandelt. Dus kijk die ook vooral als je daarin geïnteresseerd bent. Maar voor nu gaan we beginnen met: wij zijn een bacteriekolonie. Erik, waarom ben je überhaupt gekomen tot dat we een bacteriekolonie zijn? Nou, ik ben er niet op gekomen, laat ik dat duidelijk vooropstellen. Het is wel al heel erg lang duidelijk dat bacteriën een enorme belangrijke rol spelen in ons lichaam. En pas eigenlijk de laatste jaren begint duidelijk te worden langzamerhand hoe belangrijk het is. Laat ik één ding vooropstellen: we weten meer nog niet dan dat we wel weten. Door nieuwe technieken, nieuwe computertechnieken, genetic sequencing, dan ga je eigenlijk gewoon kijken van oké, hoeveel verschillende DNA zit er nou in het materiaal. Zijn we steeds meer tot de conclusie gekomen dat er zoveel verschillende bacteriën zijn in en op ons lichaam, die een cruciale rol spelen, bijna op alle vlakken, van je immuunsysteem tot je darmgezondheid, tot je hele stofwisseling en op het emotionele vlak. Laatst recent een artikel gelezen dat bijna 80% van de depressies uit je darmen komen. Om even te benoemen, dat we in ieder geval weten we nu dat er 1200 soorten minimaal in de darmen zitten. En we praten over soorten, niet over het absolute aantallen. Recent heb ik een artikel gelezen dat er 1000 plus soorten in je hersenen zitten, verschillende soorten DNA. We hebben 1000 soorten op de hand, etc. Je longen bevat 600 soorten. En die bepalen eigenlijk een groot gedeelte van je gezondheid. Dus niet alleen maar je fysieke gezondheid, maar ook je emotionele gezondheid. Ja, dus je ligt toe dat die bacteriën ook dingen bijvoorbeeld in je darmen produceren die dan belangrijk zijn voor het hele lichaam, of ook gewoon de hersenen. Daar is dus een duidelijke link. Waarom zijn die darmen dan zo belangrijk in dat hele systeem? Waarom zijn de darmen zo belangrijk in het hele systeem? Nogmaals, de darmen is een onderdeel van het microbioom. Ja. Maar er is een rechtstreekse communicatie tussen je darmen en je hersenen, via de nervus vagus. En die spelen een cruciale rol. Eigenlijk een heel groot gedeelte van de hersenaandoeningen zien we inmiddels dat de darmen daar een belangrijke rol in spelen. Heb je het over Parkinson, vermoedelijk dementie, dat soort aandoeningen. In ieder geval 80% van de depressies weten we dat uit die darmen komt. Er is een rechtstreekse communicatie tussen je hersenen en je darmen. Dat gebeurt via de nervus vagus. En dat is bijna een bio-quantumproces wat gewoon instant plaatsvindt. Ook bepaalde stoffen kunnen via de nervus vagus naar je brein gebracht worden. En je brein produceert dus bepaalde stoffen die wij nodig hebben, bepaalde dopamines, etc. die hersens nodig hebben voor een geluksgevoel, om goed te kunnen functioneren. Dus echt een eenheid die op elkaar reageert. Het schijnt dat er in je hersenen letterlijk darmweefsel zit, ter grootte van de hersenen van een kat. Dus je hebt zelfs een brein letterlijk in je darmen zitten. Het wordt niet voor niks het tweede brein genoemd. Persoonlijk noem ik het eerste brein. Bijna alles wat er gebeurt, het eerste wat er reageert zijn je darmen, voordat je brein er überhaupt op reageert. Denk aan stress.
Bij acute stress je krijgt darmkrampen, sommige mensen gaan aan de diarree en dat gebeurt bijna instant doordat bepaalde bacteriën letterlijk doodgaan. Bij paarden kennen we het fenomeen in acute stress dat ze echt binnen een half uur maagzweren kunnen produceren. Ook daar spelen die darmbacteriën weer een cruciale rol. Het is echt een eenheid wat daarin plaatsvindt via de verbindende factor de nervus vagus. Ja. Ja, dus je hebt al eigenlijk gezegd dat we heel veel nog niet weten over wat is nou het beste en de variant en welke stammen je zou moeten hebben en dergelijke. Dus dat is niet zo goed, nog niet zo duidelijk. Maar wel dus dat er ook heel veel leefstijlkeuzes zijn en gewoon ons gedrag, misschien zelfs onbewust, die invloed hebben op het microbioom. Ja. En kan je daar bijvoorbeeld nog zelfs een voorbeeld van geven van wat voor soort dingen wij steeds minder optimaal doen, die dus een negatieve invloed hebben op bijvoorbeeld in dit geval de darmbacteriën in de darmen. Ja. Nou kijk, nogmaals, allereerst, we weten heel veel dingen niet. En het gaat echt om een soort balans erin. Het is niet zozeer dat je nou één soort bacterie per se nodig hebt. Het hangt denk ik ook van af waar je leeft. Dat op verschillende plekken hebben mensen, ze hebben een onderzoek gedaan in India bijvoorbeeld op het darmmicrobioom. En dat is een ander darmmicrobioom dan wij hebben. Heeft te maken met een ander klimaat, andere voeding, etc. Waar het vooral om draait is de diversiteit. Een bepaalde balans tussen, je zou kunnen zeggen, pathogene, goede bacteriën. De vraag is wat pathogeen is, wat goed is. Het kan best zijn dat we ze allemaal nodig hebben. Maar het gaat echt daadwerkelijk om die balans. En wat belangrijk is om te realiseren, is dat bijna niemand heeft hetzelfde microbioom. Het microbioom is uniek, specifiek voor die betreffende persoon. En het komt ook vaak in familielijnen, bepaalde bacteriën en ook dysbiose, dus een verkeerde samenstelling van die darmen voor. Een mooi voorbeeld is hoe dat overgebracht wordt, is bij de geboorte bijvoorbeeld. Bij de geboorte is het geboortekanaal eigenlijk een soort vaccinatie zou je kunnen zeggen van een baby. Ook bij dieren precies hetzelfde. Vaak laat de moeder wat ontlasting lopen. Dat is een soort tweede vaccinatie. De derde vaccinatie is de tepelhof. De vierde vaccinatie zijn de handen van de kraamverzorger, van de vader, whatever. Dus het leert op die manier, komen bacteriën in en op dat lichaam, vermoedelijk al in de baarmoeder, waardoor het lichaam leert om met zijn omgeving om te gaan. De bacteriën bepalen eigenlijk hoe jouw lijf omgaat met de buitenwereld. En in dit geval ook intern via voedsel, maar ook, zoals eerder gezegd, emoties spelen een directe rol op je darmbacteriën. En je darmbacteriën, die bepalen hoe je je ook weer voelt. Dus het gaat twee kanten op. De emotie doet iets met je darmbacteriën, die voeding doet iets met je darmbacteriën. En de darmbacteriën zelf, die doen weer iets met je hersenen. Het is echt een samenspel. Kijk, er zijn wel een aantal bacteriën bekend, zoals de butyraat producerende bacteriën, die voor gezondheid kunnen zorgen. Ook op het emotionele vlak produceren GABA, werken wat ontstekingsremmend. We hebben de Akkermansia in je darmwand zitten, die zorgen voor je stofwisseling, suikerhuishouding, etc. Dus je voeding is enorm bepalend, is waarschijnlijk de grootste bepalende factor, hoe je darmgezondheid eruit ziet. Ja, ik denk dat dat wel kenmerkend is, want er zijn in Nederland steeds meer mensen die bijvoorbeeld of darmklachten hebben, of klachten hebben die ze nu kunnen toewijden aan een niet functioneren van de darmen. Heel visueel, eigenlijk, we hebben de huid die ons scheidt van onze omgeving, maar de darmwand is eigenlijk ook in die zin een barrière tussen dat wat daar zich nog in bevindt en ons lichaam. Lekkende darm is ook een term waarin steeds meer mensen te horen krijgen dat ze dat wellicht hebben. Zie je dat ook bijvoorbeeld met paarden? En kan je eerst even toelichten wat de implicaties zijn van een lekkende darm? Nou, de implicaties zijn natuurlijk groot. Het is niet alleen maar zo dat een lekkende darm betekent dat er zeg maar verkeerde afvalstoffen het bloed ingaan en op die manier door via de poortaderen naar de lever eigenlijk zeg maar ontgift moet worden. Maar we zien wel dus dat er een grote samenhang is overigens tussen die lever en die darmen. Dat bijna alle allergieën, auto-immuunziektes etc. zie je dat die combinatie daarbij betrokken is. Dus één ding is dat die stofjes, zeg maar, verkeerde stofjes het lichaam inkomen en niet de juiste voedingsstoffen het lichaam in. Maar er is ook nog iets anders en dat natuurlijk gewoon de darmbacteriën zelf eigenlijk voor heel veel voedingsstoffen en vitamines ook zelf kunnen maken.
Daarom zie je ook dat bijvoorbeeld bij paarden vitamine C veel minder essentieel is dan bij ons, omdat zij bacteriën hebben in die darm en de blinde darm die dat zelf kunnen maken. Darmbacteriën zijn letterlijk in staat om ook bepaalde stoffen om te zetten en tot andere stoffen. Dus hoe meer variatie aan de juiste voedingsstoffen je binnenkrijgt, en als het op een gegeven moment die darmwand aangetast wordt, niet in stand wordt gehouden door de juiste bacteriën, dan zie je dat er dus de darm gaat lekken en de stof in het lichaam komt waar het lichaam niks mee kan. En dan, ja, nogmaals ga je weer terug naar die lever toe. Je krijgt een heel scala. Eigenlijk het systeem is niet meer in staat om zichzelf in balans te gaan houden. En je krijgt een gebrek aan voedingsstoffen. Op een gegeven moment gaat dat doorwerken via die nervus vagus natuurlijk op je brein. Dus je krijgt weer een heel scala van depressies, allergieën, auto-immuunaandoeningen, met allemaal terug naar de basis van die darmen. Dus die blijven daar een cruciale rol in spelen. Ja, en ik weet, we behandelen dus het onderdeel van de stelling, we zijn een bacteriekolonie. We hebben dus heel veel bacteriën op onze huid. Heel veel soorten, maar ook heel veel grote aantallen. Maar we hebben ook nog de mitochondriën. Dat is misschien een moeilijk woord. Wat zijn de mitochondriën en wat is de overlapping met bacteriën in dat geval? Eigenlijk zijn mitochondriën de meest fascinerende dingetjes die er zijn. Daar is ook verschil over mening in de literatuur. Je ziet dat er van 500 tot 2000 mitochondriën per cel, sommigen zeggen zelfs 7000 mitochondriën per cel in je hersenen zitten. Dus ze zitten in je cel en het zijn eigenlijk orgaantjes van een cel? Het zijn eigenlijk van oorsprong zijn het bacteriën. McGill is een bioloog die zei dat volgens mij 30 jaar geleden al. Maar recent is dat ook eigenlijk wetenschappelijk toegegeven. Eigenlijk zijn mitochondriën bacteriën. Ze hebben een eigen celwand, een dubbele celwand, een eigen DNA, wat ze weer uitwisselen ook met DNA in een cel. En dat zijn onder andere brandstofgevers. Letterlijk, zeg maar, op het moment dat je glucose in een cel krijgt, dan wordt de 1 glucose wordt omgezet in 36 ATP, adenotrifosfaat. Nou, die wordt weer afgebroken en dan komen elektronen vrij. Ja, dus de ATP is eigenlijk de valuta, de euro, om uiteindelijk energie uit te kunnen geven. Daar draait alles op. Ja. Daar draait alles op. En met name je hersenen, je hart verbruiken enorm veel ATP. Dus je mitochondriën zijn cruciaal van belang voor alles. Ja. Nou, er is bijna geen ziekte te verzinnen, geen chronische ziekte. En dat gaat letterlijk van kanker tot auto-immuunziektes, waarbij eigenlijk die een hoofdrol spelen. Die mitochondriën spelen bijna een hoofdrol voor alles. Ja, en het zijn dus ook bacteriën. Van oorsprong zijn het bacteriën. Dus in die zin, persoonlijk schaar ik het hele mitochondriën ook onder het fenomeen microbioom, om die reden. Ja. Nogmaals, heel veel factoren worden pas recent ontdekt wat ze überhaupt doen. Waarschijnlijk hebben ze ook een belangrijke rol in het coherent maken, in de 4e fase zetten van het water in cellen. Dat is zeker voor de volgende video. Maar er zijn veel meer functies dan dat we denken. Bijna, nogmaals, iedere chronische ziekte is een achteruitgang van de kwantiteit van mitochondriën. Maar ook verouderingsprocessen, bij alles spelen de mitochondriën een rol. Hoe meer er zijn, hoe beter ze functioneren, hoe gezonder je hele systeem is. Ja, en je zegt dus, ze produceren energie. Volgens mij produceren ze meer dan alleen energie. Hè? Want het is niet zo dat zij de cel alleen maar gunstig stemmen. Nee, ze produceren bijvoorbeeld ook hormonen. En daarin zie je dus dat zij communiceren constant ook met de celkern. Klopt. Dus het is echt een belangrijke factor in snappen hoe het in onze cellen werkt. Toch? Heel eerlijk, ik denk dat we wat dat betreft ook daar nog slechts heel weinig van weten hoe dat nou precies werkt, wat die mitochondriën precies doen. Daar zit een soort intelligentie in die cel wat er gebeurt. Ook met de uitwisseling van het DNA, van ons eigen cel-DNA. Ik denk dat dat heel belangrijk is. Dus daar zit echt een 1-2'tje daartussen. En op vele gebieden, bijna alle gebieden, spelen mitochondriën een cruciale rol. En als je de hoeveelheid gaat tellen, je komt aan een ontelbare hoeveelheden wat er in ons lichaam zit. Zonder mitochondriën even heel simpel geen leven. En dat geldt niet alleen voor ons als mens, maar dat zien we bij dieren idem dito, planten idem dito. De mitochondriën zijn een soort, hoe moet ik het zeggen, regelneven en nichten die er overal zitten en bijna alles te besturen in de gezondheid van het lichaam. Ja.
Ja, en daarbij is het dus ook belangrijk dat zij bepaalde dingen nodig hebben. Dus wij leveren ook voedingsstoffen aan ze. Ja. We hebben ook licht nodig. Dus daar komt ook het stukje vanuit de kosmos, zonlicht, infraroodstraling, die ervoor zorgt dat die bijvoorbeeld of beter of slechter gaat werken. Voor mij is het ook kenmerkend dat op een gegeven moment zijn we DNA in kaart gaan brengen en het genoom en dachten we dat we allerlei ziektes daarmee konden oplossen omdat we het stukje wat ervoor zorgt dat je ofwel kanker of een andere aandoening zou krijgen, dat we dat in kaart konden brengen. Maar dat is nog steeds niet gelukt en relatief gaat er heel weinig geld naar bijvoorbeeld het mitochondriële DNA en bijna alles gaat nog steeds naar het DNA. Is dat kenmerkend voor jou als in dat het reguliere systeem en de reguliere wetenschap op dit moment nog te veel inzoomt op DNA op zich, vanuit de celkern, sorry? Ja, ik snap het wel. Kijk, maar dat is op zich ook wel logisch. Hè. Toen natuurlijk bij de ontdekking van het DNA dachten we met z'n allen van oké, dit is bepalend voor alles. Alleen helaas bleek dat niet zo te zijn, want het hangt van factoren af wat het DNA gaat doen. Daarom hebben we het fenomeen epigenetica uitgevonden. Kijk, genetisch kunnen bepaalde dingen wel bepaald zijn, maar of het wel of niet die sturing die kant op gaat, bepaalt je levensstijl, straling, diverse dingen allemaal, of het wel of niet allemaal gaat gebeuren. En laten we wel wezen, een groot gedeelte van ons genoom kennen we überhaupt nog niet, precies wat het gaat doen. En er zijn ook steeds meer stemmen die opgaan ervoor. Ja, maar bij kanker, we zien misschien wel 170 DNA-afwijkingen in een kankercel. Is dat oorzaak of gevolg? Persoonlijk denk ik dat het gevolg is. Door die veranderingen in de cel gaat het DNA veranderen. Dus het is niet per definitie zo dat het DNA de hoofdrol bepalend is in die zin. Het kan aangestuurd worden weer door andere factoren. En met name mitochondriën en je microbieel DNA wat je in je lijf hebt zitten, is enorm sturend daarin hoe je eigen DNA met dingen omgaat. Ja, dus welke stoffen ze produceren wel? Ja, niet alleen stoffen, ik denk dat het veel verder gaat. Het is een eiwitten, vitamine, mineralen, maar ik denk dat een ander ding over het hoofd wordt gezien daarmee en dat is letterlijk een informatieoverdracht wat er plaatsvindt. Het is niet alleen maar in stofjes die wij kunnen zien in het kleine spectrum van ons zichtbare licht. Dat gaat veel verder. Er is letterlijk een communicatie gaande. Goed, daar komen we later weer op terug. Maar dat speelt allemaal een rol. Er is een communicatie. Hoe kan het zijn dat op het moment dat ik acute stress heb en ik ben bijna onmiddellijk aan het diarree, ik heb geen hongergevoel meer, etc. Dat is niet enkel alleen maar geregeld via stofjes. Dat moet via informatie gaan daarin. En gelukkig is er een nieuwe richting gaan, die heet kwantumbiologie, die steeds meer het lichaam beschouwt als een bio-quantumcomputer. Dus het gaat moordend snel hoe die informatie overgedragen wordt in je lichaam. Ja, wat een bio-quantumcomputer is, gaan we zeker in de volgende video ook nog bespreken. Voor nu, ja, we hebben eigenlijk een groot gedeelte van de stelling behandeld van dat we een bacteriekolonie zijn. Oftewel, we hebben al die bacteriën op onze huid, eigenlijk in allerlei grote organen, zelfs de hersenen waarvan we dachten dat die zo goed beschermd waren. Maar in alle cellen zitten ook hele grote hoeveelheden mitochondriën die van oorsprong bacteriën zijn. En ook vooral de impact daarvan op onze gezondheid. Dus als de darmen niet meer goed werken, dat bepaalde dingen in ons lichaam kunnen komen. En als de mitochondriën niet meer goed werken, niet meer voldoende energie produceren, niet meer goed communiceren met de rest van de cellen, dat ook ziekte of symptomen met zich mee kan brengen. Is er nog iets wat jij als laatste kwijt wil, waarin bijvoorbeeld kijkers zelf wat aan hebben om daarin nog een gezondere keuze in hun eigen leven te maken? Ja, ik denk dat een heel mooi voorbeeld is de ontwikkeling die we recent zien bij paarden. Ik ben natuurlijk eigenlijk paardenarts. Daar zien we de laatste jaren in een moordend tempo echt een gigantische achteruitgang van het zogezegd gezonde microbioom. Door een overmaat aan suikers, een gebrek aan microbioom eigenlijk die uit de bodem komt. De bodem zijn letterlijk de bacteriën die in de bodem zitten, moeten ons voeden. Er is een enorme achteruitgang door een overmaat aan landbouwgif, andere factoren, straling, waardoor we zien
dat de bodem letterlijk uitgeput raakt van de juiste bacteriën. Het was vroeger al bekend dat kinderen op het platteland, omdat ze minder hygiënisch waren in de stad, dus veel meer met hun handen en de voeten in de grond zaten, gezonder waren, dus minder allergieën, auto-immuunaandoeningen hebben dan zeg maar de kinderen in de stad. Tegenwoordig begint dat te nivelleren, omdat ook het microbiome op het platteland begint terug te lopen daarin. We zien een enorme toename van allergieën, auto-immuunziektes. Er komen allemaal opeens ziektes waar vroeger veel minder sprake van was. MS, ALS, noem maar op allemaal. En ook vroeger relatief in een leven. Dus mensen krijgen eerder Ja, MS, ALS. vroeger precies. En ik las laatst ergens dat 50% van de mensen tegenwoordig kanker krijgt. Nou, dat geloven we niet dat dat alleen maar te maken heeft met het feit dat wij ouder worden. Maar even als voorbeeld bij paarden, in de laatste 2-3 jaar zien we een enorme achteruitgang van de goede bacteriën. Wat zie je? Dan komen schimmels er voor terug, de pathogenen. Die nemen de plek over. Nou, die darmen zijn eigenlijk gewoon altijd zeg maar overbelast. Veel natte mest, diarree, opgeblazen buik, niet lekker voelen. Nou, vervolgens raakt de lever overbelast, weer via die pootader. En je ziet dat het hele metabolisme er onderuit gehaakt wordt. De paarden worden sneller insulineresistent, metabool syndroom, later meer kans op Cushing. En er is echt een enorme tempo aan het toenemen op dit moment. En vergeet ook niet hoeveel toxische stoffen die in het milieu zitten, die er allemaal een rol op hebben. Dus hoe kun je daar wat aan doen? Eén ding is uiteraard de juiste voeding. Daarbij buiten probiotica diverse dingen erbij. Maar de juiste voeding kan bepaalde dingen in balans houden. Eén ding waar de darmen over het algemeen niet van houden is van suiker en zetmeel. Ja. Die hoofd misschien wel en bepaalde bacteriën wel, maar dat zijn over het algemeen niet de goede. Dus bij mensen, ja, ik adviseer altijd zoveel mogelijk groenten, biologische groenten. Liefst ook groenten die de bodem heeft gezien. Ja. Zodat je wat van dat microbioom van die plant mee kunt nemen daarin. En de juiste essentiële vetzuren. Ja, en zoveel mogelijk suikers en zetmeel vermijden. Ik ben geen expert op het gebied van voeding, laat ik dat duidelijk voor opstellen. Maar dat zijn bepaalde basisprincipes waar we natuurlijk gewoon heel veel aan kunnen doen. Buiten allerlei andere therapieën die dat kunnen voeden. Ja. Oké, dankjewel Erik. Ik denk dat we een heel stuk hebben behandeld en dat mensen hier heel veel mee kunnen. In de volgende video gaan we het ook hebben over de mitochondriën, dat die een invloed hebben op het water. En daar komt het stukje van, wij zijn een plasje water, weer terug uit de stelling. Dus ja, ben je geïnteresseerd, kijk vooral door.